Mijn naam is Jacques Reiters, ik is van Nilifontein. Eén dag was één dag van ik en mijn ma. Toen wat mijn ma bij de ijs gezet had en voor mijn pa koos gemaakt het vriemelig dat mijn pa kon breakfast. Toen kwam haar een rooikar met een vrouw in die kar en toen zoek zei mijn pa, zei mijn ma, mijn pa zit daar en mijn pa is bij die werk. En toen zei die vrouw, nou kan Ante niet samen gaan, toen zei mijn ma nee. Zo ziet mijn ma die vrouw het onderlijf wat een visgedeelte is en een mensgedeelte boven. Zei mijn ma kan niet samen gaan. Toen zei mijn ma, maak mijn pa zijn kost voor middag recht. En toen gaat die vrouw. Toen rijdt die vrouw en die antwoord mijn ma goed oorloop naar mijn pa zijn neef toe. Wat hij oor die rivier loopt op een plank, val mijn ma in die water en toen kan mijn ma niet uitkomen. En toen trek mijn pa trekt en mijn ma gaan al dieper in. En toen roept mijn pa help voor mijn ma en toen helpen ze mijn ma. En toen trekken mijn ma uit. En toen die andere dagochtend toen kwam mijn ma naar de rivier toe en toen was zij die blazen van haar kniekop af. En toen gaan die blazen weg. En die eindmaand hij antwoordde vrijdag is toe gaan mijn pa naar zijn neef toe lenig en toen vrij voor zijn neef of hij niet kan samen met hem lopen naar de rivier toe en lopen zwemmen. En toen zwemmen en hulle drinken, hulle swem. Daar toe kan my tijdens drinken en toen gaan mijn pa zijn neef in die water en zei mijn pa wil nou niet meer zwemmen. Zei die neef kom ons kan nog zo voor de laatste kan zwemmen, zei mijn pa nee. Toen gaan hij lenig in die water. Toen raak mijn pa niet diep langs in die rivier en mijn pa zijn neef is in die water. En toen die watermeisje mijn pa zijn neef ingetrek. En toen, wat mijn pa wakker skrik, toen zei nee, er is niemand rondom hem en hij zoekt zijn neef. En zijn neef, hij is misschien in zijn neef en hij hol toe huis toe en op hele politie en de politie had hem gezoek. En toen kreeg hij hem ook in die water en toen gaan de dijkers en toen kreeg hij niet die man in die water. En zo oor een week toe, tijdens zo spoel die water die man uit. Had mijn ma naar waterleefskip, toen zie mijn ma herleed die man. Toen vertel mijn ma aan toe, dat hij moest plannen gemaakt om het tijdens in die handen te krijgen, tot hij het recht gekregen. Dit wordt mijn stories uit.